Reparatieverzoeken bij Woonstad Rotterdam worden vanaf nu efficiënter en doeltreffender afgehandeld. Er is nu maar één telefoontje nodig tussen de klant en Woonstad Rotterdam om het reparatieverzoek af te handelen. Goedemorgen, u spreekt met Linde van Buren van Woonstad Rotterdam. Waarmee kan ik u van dienst zijn? Goedemorgen, met meneer De Ruiter. Goedemorgen, meneer De Ruiter. Ik heb een klacht te melden. Dat kan. Wat is er precies aan de hand? Het schokkraantje van de wc is waarschijnlijk defect, want hij doet het niet meer. En u wilt dat natuurlijk zo snel mogelijk gemaakt hebben. Uw vraag is mij duidelijk. Wat is uw adres? Het aantal aannemers is teruggebracht tot 7 en de processen zijn beter op elkaar afgestemd. Zo werken we gezamenlijk aan een betere dienstverlening voor onze klanten. Uiteraard, zo snel mogelijk. Ik kijk nu in de agenda van de aannemer om een afspraak te maken. Schikt het u donderdagmorgen om 9 uur? Nou, grandioos. Ik zorg dat ik thuis ben. Prima, dan plan ik de afspraak nu in. Oké, goedemiddag. Dank u wel en nog een fijne dag, meneer De Ruiter. De medewerkers van het klantcontactcentrum kunnen nu direct een afspraak in de agenda van de aannemer plannen. Ja, dat is een groot voordeel voor de klanten en de organisatie, omdat het proces veel efficiënter is. We kunnen direct inplannen in de agenda van de aannemer, waardoor de klant sneller geholpen is en dat levert klanttevredenheid op. Voorheen was dat anders. Toen belde de klant, werd de afspraak met de aannemer gemaakt en werd de klant gebeld om de afspraak te bevestigen. Een omslachtig proces met kans op fouten. Daarom wordt voortaan het reparatieverzoek met één telefoontje afgehandeld. Zodra de monteur zijn opdrachtbon heeft opgehaald, laat hij zijn materialen in en gaat op weg naar de klant. Het nieuwe proces is beter voor de klant, de aannemer en Woonstad Rotterdam. De klant weet met één telefoontje wanneer de aannemer langskomt en kan direct kijken of het voorgestelde tijdstip uitkomt. Voor de aannemer is het beter omdat de afspraak direct in zijn systeem wordt gezet, waarmee de kans op fouten vermindert. Voor Woonstad Rotterdam betekent de nieuwe aanpak een betere service aan de huurders en een grotere klanttevredenheid. Nou, dankjewel en fijne dag verder. Okay. Bedankt voor de koffie. Hoi. Dag hoor. De verbeterslag in het niet-planmatig onderhoud, oftewel het NPO, kent nu een aantal voordelen: doeltreffender en efficiënter werken en dus tevreden klanten en tevreden medewerkers.